Vele mensen zeggen mij, waarom die zomerse beat? Ja, omdat het leven gaat ook voort en er moet ook een boodschap van hoop in zitten, vind ik dan. En ik weet nog heel goed, als ik in de wagen zat, onderweg naar huis, toen mijn vader was gestorven, dan ging de radio ook gewoon verder, het leven ging verder. Vrolijke muziek, leuke mensen op de radio. En dat is ook een beetje het contrast dat in dat nummer steekt. Zo, het leven dat gewoon verder gaat, maar mensen dat verdriet hebben. En ik hoop eigenlijk dat de mensen er ook, andere mensen, niet alleen wij, er ook hun verdriet kunnen mee verwerken. Het is heel dubbel om hier te staan. Aan de ene kant, ik heb het al tegen veel mensen gezegd, wil ik niet dat de mensen denken dat we er hier doen tijdens het momentum van dat iedereen over mijn pap gaat en zo. Het is ook mijn job om producer te zijn, dus ik kan bijna niet anders dan songs releasen en ik doe het ook graag. Maar toch ben ik toch ook fier en blij dat ik dit kan doen voor hem. Het is een eerbetoon voor mijn pa. En ikzelf, ik zing niet goed genoeg. Het is heel simpel, daarom heb ik iemand anders gevraagd. En vandaag gaat voor u dus Nina voor het eerst volledig live mijn nieuwste single, eigenlijk haar nieuwste single, terug bij mij brengen. De mensen die mij kennen, die zullen wel zien dat het geïnspireerd is door mijn vader. Maar het kan evengoed ook gewoon gaan over een relatiebreuk. Nina, het is aan u. Zeg me toe, waar ging je heen? Zonder jou ben ik verloren. Zeg me toe, ben ik alleen in die stille duisternis? Elke dag en elke nacht zie ik jou nog in mijn dromen. Heb ik dan te lang gewacht om te zeggen wat ik voel? Ik heb je nooit echt losgelaten. Zeg me dan, waar ging het mis? Want dit einde voelt zo koud. Geef me nog een laatste kans. Of kunnen wij nog één keer praten? Geef me toch nog één moment om te zeggen wat ik voel voor jou. Oh, kom toch alsjeblieft.
denk toch dat mijn pa het ook zou mooi gevonden hebben. Ik denk dat ook. Ik ga eindigen met de woorden. Ik hoop dat Nina heel blij is met de song. Ik ben er alvast heel blij mee. En ik hoop dat mijn pa aan de overkant er ook blij mee is. En nu ga ik stoppen, want anders ga ik beginnen wenen. Dank u.